gaan het hebben over de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Want je bent een half fanatieke hardloper, geloof ik. Ik probeer wel een fanatieke hardloper te zijn, maar afgelopen jaar iets veel blessures gehad. Dus, maar wel vol enthousiasme bezig om de marathon en de marathontrainingen weer in gang te schieten. Ja, want voor veel lopers is natuurlijk die marathon, die staat ook al op het lijstje. Maar misschien de voorbereiding kan dan nog wat professioneler? Nou, we willen inderdaad deze avond organiseren om te zorgen dat we inderdaad de regels en de spelregels eigenlijk een beetje duidelijk maken aan alle lopers. De groep wordt steeds groter. Het is natuurlijk al 10, 15 jaar dat er een groep aan het trainen is voor de marathon. Er komen er steeds meer bij. De marathon op zich was al binnen 3 weken uitverkocht. Dus dat geeft aan dat er heel veel animo voor is. We hebben afgelopen jaar de trainingen echt 1 of 2 keer over de 100 man gezeten en vrouw die de trainingen mee wouden lopen. Ja, dan moeten we wel zorgen dat dat soort groepen wel veilig en heel terugkomen bijna na de loop. Wij gaan ook onze trainingen starten 27 december. En dat doen we in 4 verschillende tempogroepen. De 9, 9,5, de 10 en de 11 km per uur. Welke eindtijden moet ik dan bij denken, bij die groepen? Ja, als je bijvoorbeeld de 10 km per uur loopt, dan moet je aan de eindtijd denken van 3:30. Een beetje een richtlijn aanbrengen van hoe loop je nou hard en hoe train je in groepen? Voor ons is het van belang dat ze de verkeersregels met 2 mannen of vrouwen naast elkaar lopen, links van de weg of rechts van de weg, luisteren naar de begeleiders enzovoort. Hè, dat we wel even de belangrijke puntjes aanstippen die gewoon van belang zijn voor onderweg. Die randzaken waar jullie dan bijvoorbeeld in uw Runversation ook op gaan letten, is dat belangrijk? Is daar nog veel in te winnen voor de gemiddelde hardloper? Ik denk dat het vooral de plezier is. Met elkaar samenlopen, de hobby die we samen hebben, gezamenlijk kunnen doen. En als je dan samen 32 kilometer loopt, dan gaat de tijd heel snel. En als je dat alleen moet lopen, dan kan het wel eens afzien zijn.